zei Lisa. Zodat de Dutje hier morgen toch niet maar wat anders. Och, hoe vindt nee dat ze nacht is gedaan. Zodat we er niet even zien kan doen. Hoe we er ook al voor gaan bluffen geven, want als ze de vragen heeft, dan had dat hier niet langer met deur niet, of dan proberen we er allemaal van moe. Want dat is dus wat ik kiezen. Alle ze paarden en overeen zo mee. Dat je geen boer of waswerker hier in het ronde die dan paard niet voor zijn karren te trekken. Laten voor als nog in de kar nemen. Vliegt u nu toch van die paard? Het wordt nog niet kennen met. Bij het leer was er al mee weg, nog voordat het noodlopen was. Ze ging die Duitskers een keer tegen ons aan de grazen, zei ze. Dat is er ook goed gelukt. Maar was iedereen toen een beetje slimmer geweest? En als iedereen toen zijn paard opgestaan, en welk Duits was er nu niet meer weg? Oh ja, het gaat al lang over die paarden nu weer. Ik hoorde dat de secretaris van hun zei, of dat de Duitsers aan alle dagen komt vragen. Eergisteren stonden ze daar achter 500 liter genever en 20 dus sigaren. Gisteren stonden ze daar weer achter 100 flassen in. Maar nou worden ze daar weer gezet. Weer 500 flassen portdrank en 20 dus sigaren. Dat ook voor de paarden niet, hè, dat hè? Amai, die ogen door in dat kasteel, de deel gaan er nou een beetje soigneren. Het zal nog eens zijn. Voor die beesten voor die soldaten is, hè, die in de Westhoek zitten te bloeden in het schrik. Kijk of dat je zegt, die ogen komen hier en op de andere gemeden. Zijn de die ogen toevoegen? Meneer Alphonse, loopt dan wel snel vroeg tot s'avonds luid te vloeken en te zakken, dat al die Duitse kruidkuikens gezegd heeft. En dat die moest in de Brabanderse plekken zijn, dat men me zo niet zo laten doen, dunne broekschipper zeggen. Maar dat is min zelf, een Duitse soldaat ziet opkomen, ik doe zelf eens in een broek. Ja, hoe vinden het gewoon niet gemakkelijk. Ja. Ze moeten de hele dag werken en ze er niet naar over. En als ze nog een tegenslag hebben van een Duits tegen te komen, en ze nog kansen dat ze worden uitgevorderd voor te werken. Ja, zie je het vorige week? Moet er geen ene in onze glasveld, waar aan de overkant van de leeuw. Er stonden dan de hele dag 2 Duitse soldaten, daar aan de bruggen. En werk of hij werkt, ze moeten er gewoon niet meer over. Ja, maar je hebt ook wel de brief lezen van het Schepencollege. Hier, wacht een beetje. Wat het opeisen van eetwaren, trekdieren en de rijtuigen aangaat, gezien zulks gedaan wordt krachtens de oorlogswetten door alle landen aanvaard, moeten de inwoners er gewillig, nauwkeurig en op vastgestelde tijd aan voldoen. Laat ons kalm blijven en geduldig, geachte medeburgers, opdat wij mogen met de minste schade uit deze moeilijke omstandigheden komen. In afwachting dat de rustige tijden wederom opdagen. Rustig en geduldig. Rustig en geduldig. Maar dat is eigenlijk wel gemakkelijk gezegd. Hoe door een heel dag in de verte kanonschoten wordt gehouden. En hoe door vechtspiers wordt overvliegt. Moet er niet meer in zijn, zijn stop. Want dat moet ook weer eens goed. Maar nou van onze jonge vrienden zitten wel aan het front, hè. Moeten ze er toen ook niet benauwd in de skies. En hoe ze vinden, ze waren nog een hele dag te platter zonder er een 12 overton. En ja, en Duits kan toen nog een zus binnenvallen en eerst als ze mogen blijven slaan. En we moesten toen nog even mokken. Ja, gelukkig zitten die van Moorsel nog even vertrouwd. Dat tonen dan die gasten die er naar hier komen, hè, van hoe ze een kanon en boven net de Keeselberg. Denise, dat was een Engelse vlieger, hè? Overvloog voor de Duitse te bespioneren. Zul ik wel zien wat dat je zo doen in zijn joestrategie. Maar we hebben bluff mee. Ik zou ik zeker niet gaan lopen. Ik ga er vooraf aan. Hoe ze vandaag eens kijken in Moorsel, kunt dat maar niet goed in Wevelgem of in Hullegem. Maar dan was dat van die ene gemeente naar de andere te gaan. Dan kunnen we er best van op binnen en hopen dat we er van nog een spoor hebben. Nee, dat is juist de lek op dat die van hierboven oes gedaan. Kijk, zo stilletjes aan de indruk, hè, dat die Duits liever ziet dan witte. Dat is uiteindelijk dezelfde god, hè. Gelukkig heb godverdomme van Hokspoor hebben. Kom maar aan, zeg, moet er een bom bijvoorbeeld uit de Keeselberg, hè? Maar we willen die van Moorsel te slapen leggen en eten. Hoe doet ze passeert, die hebben naar het front, hè? Maar we willen die soldaten te slapen leggen en eten. En nu die van Brussel en Antwerpen en Gent op de vlucht zijn, niet omdat ze benoemen van Noorlog, hè? Maar we willen te slapen leggen en eten. Ja, maar zeg, dat is de 20 woorden, hè? Dan kunnen we er niet voor heel de wereld zo. Iedereen moet hier wel een beetje voor zichzelf leren. Lise, dat is dom, wat hij zegt. Lijkt of dan die vluchteling van de andere gemeente met plezier aan de rus achterlopen. Nee? Ja, zo ik wel zien wat dat je zo doen. Aan de Duitse hier in de bond, of onze schliep hier in de straat. Zie blij dat we tot nu toe nog van het eerste wel gespoord gebleven zijn. De eerste wapenskies wel, maar ze pakken ons wel alles af, hè.
Ze moesten er ook eten in die soldaten. Zijn ze er niet gekozen mee voor hier te komen vechten? Ze kunnen ze er ook niet aan doen dat een officier onder een slagveld ligt. Dan zit er misschien ook een melange, vrouw en kind. Of een moeder die niet weet of dat ze haar zonen nog alweer zien. Zeg, Marilde, wil je hier die Duitsers wel een beetje willen verdedigen, man? Maar ja, die soldaten nog ergens zo ver van hun rust. Maar niet die officier, nee. Die hoofdmannen en die commandanten. En al zeker die keizer van Duitsland niet. Oh, en maar meneer de Bevernage, en wat doe je hier nu? Dus hier ik twee zinnevrikkers. Dat toch niet dat je niet zo zeker. Toch wel, Georgetje. Toch wel. We zijn weer gewoon open. Hallo, en voor wat, hè? Maar Marie, gisteravond niet, komt er dan een compagnie gevestigd door in de gemeentescholen. Onder de soldaten die een beursje naar het front door in de Westhoek. Zeg, moet ik erom? Het schijnt dat er een prins bij je. Prins Georg, zo de zoon zijn van de koning van Saxen. We moesten er zorgen voor slaapgelegenheid, voor dat ganse leger. Maar ja, er was dan nog een beetje plekken daar in de bijbestal van het gemeentes. En er wordt nog een beetje in tot gemeentes. En weet wat, aan de overkant van de straat. En een dorpenzaal, in de Brugstraat. Maar een prins, zei hij. En die naar dan in Hassan. Joi. En ze zijn er nog allemaal. Maar wezen dat ze daar niet te lang gaan bluffen mee. Ik zag dat ze bezig worden met de munitie uit de school te halen. De Karlandlijn en de Pernamszouden. En nog een beetje soldaat, maar ook nog bezig met de laatste skietoefeningen te doen. Ja, maar waarom kom je er nu eigenlijk naar hier? Omdat die soldaat eigenlijk stief nerveus worden. En de oversten, ze snoten ons af. Normaal, ze zitten beleefd en vriendelijk, kordaat en strikt. Maar eigenlijk behandelen ze ons altijd wel met respect. Maar vandaag zien ze het helemaal anders. Dat is juist dat ze er benauwd zijn dat er hier een nepstand gebeurt. Een opstand? Hier, in Weverham. Tegen de Weverham nog. Amai, wat gaan we weer doen tegen dat Duitse leger zelf? Dus ze vinden we nog te schudden en te beven als we een soldaat zien. Schudden en beven, wil er ook bij. Omdat je dat maar niet hebt toch? We zullen ook naar de Duitse soldaten. Ze moeten skansen. Maar, secretaris, ik versta eigenlijk nog eens van niet. De bluffen dat ons van het gemeentes. Hij heeft vorige week zelf nog gezegd dat we alles moeten doen voor Duits ter wille te zijn. Voor zijn gewelzen. En dat we moeten gehoorzamen aan de wetten die je dus wordt gekregen. De rest te bewonen. Het stond er zelfs dat hij in jou een landkant doet. En nu hoor je er zelf al om. Ik weet het bij de Lize. Maar die oversten, ze zijn wel heel kordaat en streng. Om we er vroeger niet, om een beetje plekken te laten in de zalen voor ons burgers, snoopten ze bikkel en beten ze bikkel ons neus af. Ja, ze zeiden dat de Duitse soldaten voor hem af. En dan we er niet te verlangen. En wat is dus de zin niet dat er plekken tekort in de zaal is, maar ze zelfs de vluchtelingen naar straat zeggen. En weet je wat nog? Ze zeiden hoe ze dan moest gereed doen voor voedsel aan te leveren. Veel van een brood en schinken. Veel brood en schinken willen ze. Maar maakt u er wel dat we er weg worden, hè? Ja. Voor dus dat is de kosten moeten zorgen. Maar dat we er eigenlijk wel hopen, dat dat peloton vandaag nog naar het front vertrekt. Nou, toch een deel ervan. Maar weten we er echt wel niet waar we er brood en espen voor die 100 soldaten gaan halen. 100. Het zijn er wel meer dan 100, die Brabander. Jij hoort het, ze zijn dat niet zo gekost het aan. Maar weet je wat? Ik vind het wel een heel goed idee. En ja, om je dus vandaag niet meer verdwijnt in het gemeentes, zijn die Duitsers misschien nog weg. Vooral die kassen die dat Duitse kunnen meeslepen. Allee, dat is ook courageus van je. Dat je maar juist het ogen dat ze er hier niet vinden, hè. Ja, maar zeg, hij zit daar niet van plan van hier heel dag met kosten te drinken, hè. Hallo, dat goed. Volgens nog maar een keer mee. Secretaris, hier trekt het ding. Maar de keer moeten we er toch een keer drinken de kosten van de gemeente, hè. Ja, zo. Omdat die Duitsers dat aspect en dat brood willen geven, dat ging dus bevolking toch veel meer kosten dan die twee schakels en uffekes door. En die hal is bedankt, meneer Beverham. Zijn er. Ah, hier sind Sie. Der Sekretär und Ratsherr. Wo sind Sie plötzlich warngehen? Wir brauchen Sie dringlich. Es gibt nicht genug Platz im Rathaus und die Soldaten sind hungrig. Und sind Sie weggelaufen, weil Sie Angst hatten um uns? Nein,
Nein, Herr Kommandant, wir haben Durst. We zullen er zo weer naar de meertjes komen, niet? Ja, Sir. Nog een direct kom. Ja, Durst. Auch die Soldaten haben Durst. Und sie haben noch viel mehr Hunger. Kommen Sie bitte mit uns. Nu direct, Herr Kommandant. Ja, kommen Sie mit uns, sofort. Wat ga je op? Word je er buiten horen zoveel als hij wil, maar niet in mijn café. Hier zie ik de baas in. Doe ieder dat in Duitsland ook. Vullen vindt op de grond voor je. Schweigen! Jetzt haben wir den Befehl. Niet in mijn café? Ruhig. Dietrich, das war nicht nötig. Warum machen Sie das? Ich habe die geboten, mich um den Ratsherr und die Staatssekretär zu führen. Nicht auf Ihr Glas Schnaps auf dem Boden zu gießen. Aber, Kommandant. Ja, kein Aber. Bieten Sie Ihre Entschuldigung an. Jetzt sofort. Entschuldigung. Tut mir leid, Frau. Tut mir leid. Hier zit. Entschuldigung, je bent de vroeger tussen. En die kan ik even wel. Geef die van de morgen. Ja. Wie mag wel schön verdient? Versteint de vloer. Schön. Maar zeg ik even niet de generaal. Ich bin kein General. Kommandant ist schon wohl genug. Commandant toch? Volgens die het was drinken. Sie haben mal Küchen als overland daar. Ja, Herr Kommandant. Denkt het hier was. Van heel de last en niet betalen. Het is voor niks. Moet hier is. Ja, eerlijk. Ja, commandant. Iemand ziet 2 bier. Kom, zet hem. Dietrich was leider nicht. Ich ziehe da seine Schuhe für ihn. Ich soll sie für dich schön machen. Ist das gut? Ja, hallo, moet je hem gewoon niet kotsen? Kost je misschien maar ook van een Blans meisje. Dietrich, ich will Disziplin. Setz dich hin und trink dein Glas leer. Fräulein, möchten Sie auch meine Schule? Zeg, en ze zijn niet eens veel en ze glanzen nog. Ja, dan moet toch niet Leonie kunnen of schoolkussen die niet veel zijn, ze. Herr Kommandant, ik zorg ervoor dat je school het meeste brengt van al de schoenen in het zin. Sie haben schöne Hände, Fräulein. Niet alleen schöne Hände, hè? Zeker. Hoe vindt Sie dat niet? Verdammt, jetzt ist es genug. Meine Schuhe sind schon lange schön genug. Dietrich, setz ein Glas auf den Tisch. Der Pflicht ruft. Frau Pfarrhilde, vielen Dank für das Bier. Und Sie Mädchen sind sehr freundlich und hilfsbereit. Aber lassen Sie uns nun in Ruhe. Herr Staatssekretär und Ratsherr, kommen Sie sofort mit uns. Auf Wiedersehen, Herr Kommandant. En als seine Schuhe nog een keer wil zijn, kom maar af. Ik zal ze maar veel plezier voor u schön machen. Ja, danke sehr, Fräulein. Aber von nun an gehe ich meine Schuhe selbst blenden. Ich möchte, dass jeder jetzt nach Hause geht. Und Frau Hilde, schließen Sie danach Ihr Café. Heute Abend nach 8 Stunden wollte ich niemand mehr auf die Straße zu sehen. Oh, meneer de commandant, dat gaat niet aan, hè. De feiten komen dus man van het land, hè. Zijn ze de hele dag weg. Zo zijn er dus dan, hè. Sagt euch Männer nicht hierher zu kommen heute Abend. Und dann Witze. Wir kommen zu überprüfen. Diejenige, die nach 8 Stunden noch auf die Straße verhaftet ist. Verstanden? Und vielleicht sollte sie die nächsten Tage nicht viel mehr auf dem Feld kommen. Also bleiben Sie drinnen. Aber wir sehen noch. Guten Tag. Die godverdoms kwaalweters. En ik ping ze er wel als ze zin. Ze pakken hun spoor en alles op. Zullen we een beetje zeggen wat we mogen en niet mogen doen. Achter nog een meer extra. Zo'n ik beter helemaal niet café sluiten, hè. Dan maar achter de nacht gaan ze een beetje deuren drinken. Doordringen? Also een beschansen verhulde. Het gaat het tussen vet en de beuzel en tin van oorlog. Doordringen. Zo moeten ze er hier niet komen, hè, Marie? Hé? Zo lopen ze er hier een beetje stoom op of café. Is dat niet goed? Hé? Zo doen ze er niet verkeerd bij, want dat is dat feest. Die vindt niet, zijn ze er alle nog te moe, hè. Maar alle dagen gaat er hier een op buiten op buiten. Dat is hier geen vent en Weverhem die niet aan mijn café geweest is, dat ik niet zien blijven heb. En daarom komen ze er maar hier op af. Tot de blaar.
Mensen die keer op je squid zijn nog eens kiest. Als ze het dus niet krijgen, dan geef ik een keuze. Och, nou zo stopt en ik ken mee tussen het tweeën. We zitten alleen naar op die gasten doen. Zijn jullie niet beschaamd? En waarom dat is? Omdat de dusters met je verleden. Ja, verleid ja. Het is als voor een stoffer. Nu zo. Niet meer pleasen dat je vader niet bezig is in Leonie. Nu maar nooit uit de grond geschieden. Oh, Denise, die content aan de meisjes hier horen, niet? Hij is hier blij in de dutje, niet? Terwijl ze er heel warm vroegen en andere schoon jong dienstje met je kijk, of over in de schoenen spreekt, zien ze heel in de klutsplit. En aan de binnenste zien ze er nu dieper beschaamd. Maar ze weten hoe lesje geleerd. Ja, ik hoop het wel, hè. Pas maar op als hier nog een keer passeren. Zullen maar een petit in deuren van jou. Oh Marie, hij ziet nog benauwder op hun enfance. Dat komt ervan van hele dame bij de pastor te zetten. Weet nog zozeer niet of dat de pastor wel wil dat je zo'n drama op café zit. Meneer de pastor dat er goed vindt. En weet je dat ook van u? Weet je toch ook hoe dat met mij zegt voor dat comité van de heilige moeder Anna? Comité van de heilige moeder Anna. Ze hele zeker dochters anders niet, hè? Ja. Het kost van de Dutskers niet opbluffen. Maar dat gaat niet meer gebeuren. Zit er maar zeker van. En mama, we bedoelen het niet verkeerd te doen. Ja, een beetje nog nooit te doen met de Duitsers. Zo'n oude oude geneerd als die terugkomen. Zijn oude willen doen door 3 onschuldige meisjes. Ja, dus u zorgt voor de medicijn van de Duitsers. Wij ze zorgen tussen de vingers eruit. Eigenlijk voor je vader en wie, voordat ze er naartoe zijn, met de ski en de secretaris. Ga ik hem op kijken. Bang voor de Duitsers. Moesten ze meisjes of vrouwen te laten kleden tot er niet zo hard aan toe houden. Ze zou alles oplossen met liefde. Gedaan. Ja, ja, natuurlijk. De notie is die niet. Maar nog schuldig, dat weet ik nog niet zo zeker. Oh ja, het is verkeerd wat je er zegt. Die vindt die vernozelen en verleden. Dat je nog niet kunnen uniform dat samen. Ja, vast maar. Want de aanpakken met de dutje, dat ze nu achter de oorlog waar ik wel kunnen gepakt worden. De oorlog of nog hidderen, dat is niet goed te plan. Eerst of wat zie je daarvoor bestraft. Magdalena was nu. Oh, Magdalena! Wat zie je, Magdalena? Oh, dat is heel lekker. Troost je nog mee. Ik heb 4 uur zin, zie je. Staat hier voor de Magdalena.